Heb jij wel eens gevochten in Minecraft? Ik wel, en dat liep niet goed af. Pak ze, schapen, pak ze, pak ze. Ga dood, nee, ga dood. Nee. Ja, Jesse en Mick hebben mij dus verbannen uit Schaapstad. Maar ik kwam een enorme stad tegen met Santino. Ik ben super benieuwd wat dit voor stad is en wat Santino hier allemaal doet. En zie je die lege plek daar achter mij op de muur? Daar moet nog een 100.000 abonnees playbutton komen te hangen. Dus vergeet zeker niet te abonneren. Giel, wat is er allemaal aan de hand? Wat is er allemaal gebeurd? Ik had een oorlog met Mick en Jesse en ik ben gevlucht. Oh mijn god, zijn ze achter je aangekomen? Nee man, ik denk het niet. Ik ben volgens mij helemaal alleen hier. Maar Santino, wat doe jij hier op deze server? Hoe kom je aan deze stad? Ja, ik heb eigenlijk al vanaf het begin ingebroken om lekker te survivalen. En Coburg heb ik ook niet in mijn eentje gebouwd, maar met de Builder. De Builder? Maar zal ik je anders eerst even een rondleiding geven door Coburg? Ja, laten we dat doen. Ik ben best wel benieuwd. Oké, laten we gaan. Kom. Oké, Giel, zoals ik al zei, welkom dus in Coburg. Wow, dankjewel. Wat een grote stad heb jij gemaakt, zeg. Ja, we hebben best wel wat gedaan. We hebben best wel wat uit de grond gestapt, al moet ik zeggen. Wow, ja, het is echt niet normaal. Dit is echt niks in vergelijking met Schaapstad. Nou, daar ben ik blij om te horen. Ik ben nog nooit in Schaapstad geweest, maar dat is goed om te horen. Wow, in ieder geval... en ook allemaal mensen. Wat? Er zijn zoveel mensen in deze stad, Santino. Ja, klopt. We hebben al best wel wat inwoners. En ik ben echt oprecht gewoon heel erg blij met het resultaat wat we op dit moment hebben geboekt. Ja, dat snap ik. Nou, zoals je kunt zien hebben we hier ook inderdaad onze brandweermannen. Wow. Die gewoon lekker aan het werk zijn. Want voor zo'n grote stad heb je natuurlijk heel veel brandweermannen nodig. Ja, dat geloof ik. Als er ergens een brandje uitbreekt, dan moet je er natuurlijk snel kunnen blussen, Santino. Ja, klopt inderdaad, wow. Ja. En hier werk ik, Giel. Hier werk ik. Ik ben namelijk de burgemeester van Coburg. Ben jij de burgemeester? Ja, zeker. Kom maar binnen, jongen. Dan kun je een klein beetje zien. Dit is het gemeentehuis dan? Ja, zeker. Prachtig, wow. Mooi groentepijntje. Dit ziet er zo ziek uit, Santino. Wat? En bij een burgemeester hoort natuurlijk ook een mooi kantoortje, oh, toch? Mag je naar binnen komen of is het privéterrein? Ja, tuurlijk hoor. Kom maar binnen. Okay, kom maar binnen. Okay. Oh, dit ziet er zo netjes uit, Santino. Gewoon je eigen plek hier zo. Ziet er nice uit. Ja, ik mag niet klagen, Giel. Ik mag niet klagen. We hebben het goed voor elkaar gekregen. Nou, zoals je kunt zien hebben we hier nog veel meer gebouwtjes. We hebben natuurlijk ook een politiebureau. Ja, ik zie het. Wauw. Ja, toch. Het is toch helemaal prachtig. Maar hier wil je niet terechtkomen, Giel. Zijn er op dit moment boeven binnen of niet? Ja, er zit één gevaarlijke boef binnen, maar ik zal jou nu wel even toegang geven. Oké. Scherm me wel goed, ja, want ik wil niet doodgaan, oké? Nee, joh. Dat komt helemaal goed. We hebben hier genoeg politieagenten die ons ook... Zo, ja, dat zeker. Er zijn er in ieder geval genoeg. Er kan hier niks fout gaan, zou je denken. Nee. Nee, precies. Kijk, dit is de boef. Hij heeft rode ogen, zoals je kunt zien. Hij is een gevaarlijke man. Laten we snel weggaan. Wat heeft hij allemaal gedaan dan, die gast? Hij heeft onder andere geprobeerd onze heilige schat te stelen. Onze heilige schat. Oké. Daar ben ik ook heel benieuwd naar. Maar ik weet niet of dat je daar heel veel over kan vertellen nog. Op dit moment niet, want op dit moment ben je nog geen bewoner. Maar misschien in de toekomst dat ik er wel wat over kan vertellen. Ik ben in ieder geval super enthousiast over deze stad er nu al. Maar hebben we nu ongeveer de helft al gezien of is het echt super groot? Giel, dit is inderdaad super. Super groot. We hebben denk ik pas een kwart gezien van deze een hele kwart. Stad. Wat? Zeker. Dat is echt niet normaal, Santino. En zijn dit allemaal winkeltjes of zo? Ik zou zeggen, stap er naar binnen. Dan kun je het zelf zien. Ja, zeker. Okay. We zijn hier bij de bloemist. Hier hebben we Bloem de Bloemist. Oké. En hier kan ik allemaal dingen kopen. Wat? Dit is gewoon echt ziek, Santino. Ja, als je iets goed moet maken, kun je hier gewoon lekker een bosje bloemen kopen, Giel. Wow, dit is echt niet normaal. En hier gewoon mooie armor. Kijk, hier staat ook gewoon mijn kleur al. Joe! Ja. We moeten natuurlijk wel een beetje een vrolijke stijl hebben qua armor. Want we zijn namelijk een vredig stadje. Dus ja. We vechten niet heel erg veel, Giel, maar we moeten het zeker voor het onzekere nemen. Maar dat is echt precies wat ik wil, Santino, want ik heb net een oorlog achter de rug en dat wil ik echt niet nog een keer meemaken. Ja, ik ben heel erg bang dat ze misschien wel achterkomen dat ze hier komen, maar ik denk het niet, eerlijk gezegd. Nee. Ik ben weggegaan en ze zijn me niet achtervolgd, zover ik weet. Ja, daar ben ik heel erg blij om, want als ik het zo hoor, wil ik dit echt niet in Coburg hebben eigenlijk. Nee, echt hoor. Ik ben zo blij dat ik even hier kan chillen, Santino. Ik vind het zo mooi ook. En wat, is dit een hotel? Ja, zeker. Hier komen allemaal bezoekers. Kijk, jij bent in principe ook een bezoeker. Als je wil, kun je hier een kamer reserveren. Oh, wat? Dat is echt ziek. Ja, toch? Kijk dan, hier gewoon 10 gold voor een ticket. Vind ik wel een beetje duur, maar oké. Ja, dat is inderdaad een beetje duur. Misschien moeten we even onze prijzen gaan veranderen. Maar dat komt wel goed voor in de toekomst. Dat denk ik ook. Oh, en wat is dit dan? Zit een bank? Ja, dit is onze prachtige bank. Hier hebben we eigenlijk in principe al onze kostbaarheden en ons fortuin ligt hier allemaal achter een grote stalen deur. Wauw, wat ziek zeg.
zeg ik, mag ik naar binnen? Ja, natuurlijk. Ga jij maar naar binnen. Je mag het alleen eventjes van voren zien, want ik ben eigenlijk nog een beetje sceptisch over dat je hier bent, Giel. Oké. Ja, dat snap ik wel, maar ik echt waar, Santino, ik heb helemaal niks op dit moment. Ik ben al super blij dat ik hier mag zijn. Ik ga gewoon weer even naar buiten, weet je, dat respecteer ik dan ook wel weer. Ik wou zeggen, laten we anders beginnen met jouw zwaard even weg te leggen. Ja, ik doe hem eventjes hier zo heen. Ik ga gewoon niks in mijn hand, inderdaad. Dat is helemaal waar. Maar in Schaapstad is dat gewoon de normaalste zaak van de wereld om een zwaard in je hand te hebben. Ik snap dat het hier niet zo is. Nee, ik begrijp het. Het klinkt heel erg barbaars, Schaapstad, Giel. Ja, nee, dat is zeker waar. Nou, in ieder geval, hier is niks barbaars, want je kunt hier ook gewoon een leuk diertje kopen als je wilt. Oh, wat een dierenwinkel. Papegaaien, konijntjes. Kijk hoe schattig de papegaaitjes zijn, jongen. Oh, en nog in een groene kleur ook. Ja, ik weet niet of dat de paarse papegaaien bestaan, maar die zou ik graag eentje willen adopteren, hoor. Ik snap het. Hierboven hebben we volgens mij ook nog een paar dingetjes. Oh ja, we kunnen hier vissen kopen. Dat was ik helemaal vergeten. Maar er zitten helemaal geen vissen in. Nee, inderdaad. We moeten nog een keertje even voor vissen gaan vissen. Oké. Als je zin hebt, kun je een keertje mee misschien. Dat is wel lachen. Oh, dat is echt ziek. Dat gaan we zeker een keer doen, Santino. In principe is er niet heel erg veel aan, behalve dan nog een standaard winkeltje. Eigenlijk nog een supermarkt erbij. Oké. En hier komt ook nog een bedrijf. Dat is namelijk een makelaarsbedrijf. Want we hebben ook nog een huisje te koop staan toevallig. Een huisje te koop? Oh, dat wil ik zo ook wel zien als Santino. Misschien wil ik hier wel gaan wonen. Ik weet het niet zeker, maar tot nu toe, echt, ik vind het zo nice te uitzien allemaal. Nou, zullen we anders even richting de huis gaan? Kijken of je hier misschien wel kan wonen. Ja, dat zou ziek zijn. Oké, laten we dat doen. Oké, Giel, kijk eens hier naast ons. Ik heb hier intussen al een paar gebouwen staan, waaronder één van mijn huizen. Ja, dat zie ik. Die natuurlijk met die groene kleur, denk ik, of niet? Ja, mooi toch? Ja, zeker. Echt een super moderne villa, Santino. Ik vind het echt ziek. Ik ben er ontzettend blij mee. En hier staat er eentje in aanbouw. Oh, te koop. Ja, zeker. Alleen, ik vind één ding een beetje vreemd. Nou, vertel. Een tijdje geleden was de beelder hiermee bezig dus, maar hij is er op dit moment gewoon niet. Is hij er niet? Hè? Nee, ik vind dit eigenlijk best wel heel erg vreemd, Giel. Oké, maar de beelder is wel bijna klaar met dit huis dus. Hij hoeft nog een paar dingetjes te veranderen en nog een paar dingen die jij zelf wilt. We kunnen in principe ook nog de kleur gaan veranderen. Oh, dat is super vet. Dan kan ik gewoon een paars huisje maken hier. Ja, dat is toch wel gaaf. Alleen, ik vind het gewoon een beetje raar dat mijn beelder opeens weg is. Oké, weet je, die komen we vast nog wel tegen, Santino. Oké, Santino, ik vind deze stad echt super mooi. Hoe heette de stad ook alweer? Coburg, Giel, Coburg. Oké. Dat klinkt dan veel beter dan Schaapstad. Ja, in ieder geval, ik zou hier echt super graag willen wonen, Santino. Kan ik hier wonen? Ben ik betrouwbaar genoeg? Nou ja, in principe, de kans is groot dat je hier mag wonen, Giel. Ik ken je, je bent een hele aardige persoon. Het mag. Alleen, er is wel één dingetje. Oh. Ik wil jou namelijk heel graag een speciale missie geven. Speciale missie? Jazeker. Ik wil namelijk dat jij 3 diamonds gaat verzamelen in 3 dagen. Ja, maar Santino, hoe kan ik dat nou in 3 dagen doen? Ja, dat is aan jou de taak, Giel. Oké, weet je, ik denk wel dat ik een manier weet. Oké, ik zeg heel veel geluk, jongen. Ja, heel veel geluk. Santino, ik kom zeker terug naar deze stad, want ik vind het echt geweldig. Nou, Santino, ik zou hier heel erg graag willen wonen. Dus ik ga even op zoek naar die diamonds waar je om vroeg. En dan dat zie ik jou later. Ja, heel veel succes, Giel. Ik ben heel erg benieuwd. Oké, doei. Nou, dames en heren, ik ben echt helemaal op mijn gemak in deze stad. Ik vind het gewoon echt een mooie stad. Het is veel mooier, groter, beter, alles dan Schaapstad. Dus ik vind het helemaal geweldig. Maar dames en heren, ik heb een sluw plan bedacht om die 3 diamonds te gaan bemachtigen. Want ik ga natuurlijk niet zelf die diamonds allemaal verzamelen. Nee. Mijn idee is om de diamonds te gaan stelen uit Schaapstad. En dan denk je, Giel, er is een oorlog geweest, alles is opgeblazen. Ja, dat klopt. Maar ik wil gewoon super graag dat huis hebben. En het liefste met zo min mogelijk moeite. Oké, dames en heren, het begint ook al nacht te worden. En kijk dan, dit schaap komt gewoon naar mij toegelopen zonder dat ik wiet in mijn handen heb. Hij is een echte OG. Jij bent mijn vriend, oké? Ik neem je dadelijk mee naar Koestad. Dan heet het misschien wel Koestad, maar dan ben je nog steeds even hard welkom als in Schaapstad, hoor. Oké, maar ik wil heel erg graag voor de nacht daar zo zijn. En wat? Wat gebeurt hier allemaal, joh? Ik zie een supergrote hijskraan. Ze zullen toch niet Schaapstad weer opnieuw aan het opbouwen zijn? Wat? Mensen, er staan gewoon 2 hijskranen. Ik heb het idee dat zij ook een stad aan het bouwen zijn. Zouden ze dan toch Coburg ontdekt hebben? Ik heb geen idee. Wat? Ze zijn echt flink bezig hier. 1 hijskraan, 2 hijskraan. Hier nog een hele bouwplaats. Hoe kan dit allemaal, joh? Maar dames en heren, dit is gewoon niet normaal. Kijk, ook gewoon een hele rivier. Waarom hebben wij dit niet in Coburg? Daar verderop is gewoon nog een bouwplaats. Dit was niet eens de enige. Wat? Oké, mensen, ik ga heel eventjes vanuit de hijskraan kijken wat ze nou precies allemaal aan het doen zijn. Want ik heb echt werkelijk waar geen idee wat dit allemaal moet voorstellen. Oké, dames en heren, we hebben hier de hijskraan en we kunnen hier gewoon naar buiten kijken. En ik zie daar ook een geel en een rood huisje. Dat betekent dat Jesse en Mick
Rick nog steeds aan het samenwerken zijn. Ik zie daar nog steeds een mooie village staan, maar holy damn, dames en heren. Ze zijn echt alles aan het omgooien en ze willen gewoon hun eigen stad hier bouwen. Ik ruik het gewoon. Ah, dit zaakje stinkt. Oké, ik ga heel even kijken of dat ik nog iemand kan tegenkomen. Want Mick en Jesse zijn natuurlijk ook gewoon in deze server. Heel even kijken hoor. Is er iemand hier zo... Oké. Ik zie Jesse. We moeten heel erg rustig zijn, oké? Ik zie Jesse daar zo bij zijn raam. Volgens mij is hij een huisje aan het maken. Wat? Oh, dit kan echt niet, dames en heren. Jesse en Mick zijn een hele stad aan het maken. Ze zijn ons gewoon aan het naapen. En wat? Oh, daar staat Jesse. Daar staat Jesse. Oh, ik moet dit echt aan Santino vertellen dadelijk. Oh, ik zie hem daar gewoon lopen. Oké, ik ga snel weg hier en ik ga meteen tegen Santino vertellen. Want ik bedoel, dit kan toch niet? Kijk hier, twee grote hijskranen, allemaal kleine bouwplaatjes en zo. Dit is echt erg. Ik dacht dat Coburg gewoon de grootste en vetste stad ooit was, maar... Ik bedoel, dat is het ook nog steeds, maar ze beginnen hier ook gewoon superveel te bouwen. Ik ben zo benieuwd wat Santino hier op gaat zeggen. Dat betekent gewoon ook dat Mick en Jesse de stad ontdekt hebben als ze nu zelf een stad gaan bouwen. Oh mensen, ik ben benieuwd. Waar is Santino? Zou die bij dit huisje zijn? Santino! Giel! Hallo? Ben je! Hey, Santino, ik heb echt iets super ergs ontdekt. Ja, ik wou net zeggen, wat doe je hier zo vroeg, Giel? Nee, ik ging dus naar Schaapstad om daar mijn diamonds te halen. Ja. Maar ik kwam tot de ontdekking dat Schaapstad helemaal in de stijgen staan. Er staan grote hijskranen, allemaal bouwplaatsen. Ze zijn hun eigen stad aan het maken, denk ik. Dit meen je niet. Is het groot? Ja, het is echt super groot, Santino. En weet je wat ook nog erg is? Nee. Ik denk dus dat Jesse en Mick deze stad gezien hebben en dat we ze op een idee gebracht hebben. Wat bedoel je hiermee, Giel? Ja, dat ze hier zijn geweest en deze stad hebben gezien en nu zelf ook een stad willen. Oh nee, ik had nog gevraagd aan je of ze je gevolgd waren, ja, Giel. Ja, ik dacht van niet, maar ik... ik weet het niet, Santino. Oh nee. Laten we even gaan kijken, ja? Ja, is goed. Kom, laten we gaan. Santino, kijk daar in de verte. Daar staat nu al een supergrote hijskraan. Kun je hem ook zien? Oh mijn god, ik zie hem. Deze is gigantisch, man. Kijk dan hoe reusachtig dat het allemaal is, Santino. Oh mijn god, dit ziet er echt 10 keer groter uit dan dat we hier in Coburg hebben gedaan. Ja, dit is echt niet normaal. Kijk dan, ze zijn echt wat van plan, hoor. Oh, Santino, weet je wat ik toen net had gedaan? Ik ging toen net helemaal naar boven bij een hijskraan en toen heb ik even het uitzicht gecheckt. Oh mijn god. Ja, dat snap ik best. Je kunt overal naartoe kijken, Giel. Ja, dat sowieso. Maar kijk dan, hier een bouwplaats, daar een hijskraan en een stukje verderop is gewoon nog een bouwplaats. Ze hebben zelfs een heel kanaal aangelegd hier zo. Oh nee. Ik ben echt oprecht benieuwd wat ze van plan zijn. Oké, Santino. Ik heb nog niet in de huisjes van Mick en Jesse gekeken. Zullen we dat gewoon anders even gaan doen? Ja, ik denk dat dat het beste is, Giel. Ja, even kijken wat ze allemaal hebben. Maar wat zijn ze toch van plan? Zo, ze zijn echt onwijs veel van plan, man. Ja, het is echt niet normaal. Kijk dan hoe groot de... wat? Ik kan het gewoon niet geloven. Maar Santino, weet je wat ik nou zo raar vind? Het was hier één grote oorlog. Hoe kunnen ze zo snel dit allemaal gerepareerd hebben? Giel, ik heb helaas één vermoeden. Oh, wat dan? Ik denk dat zij de beelden hebben ontvoerd. Santino, dan moeten we die beelden gewoon terug ontvoeren. Die beelden moeten ons helpen. Ja, ik weet het, man. Ik weet het. Ik heb Jesse en Mick geen één keer gesproken. En dan gaan ze in één keer mijn beelden afpakken. Ja, maar echt, dit kan gewoon niet. Ik denk dat we terug moeten naar Coburg en een plan moeten gaan voorbereiden om hem terug te pakken. Ja, laten we dat doen. Let's go.